Wat is die Heer goed? Amen. Zijn we gereed? Ja. Ja. U bent zo hartelijk welkom, iedereen van u. Ik heb voor u gebeden, gisteravond en deze morgen ook, dat de Heer u echt vandaag ook zal bemoedigen. En zal aanraken, zal versterken, zal opheffen. Wij kunnen nooit te diep zitten voor God om ons te bereiken. Hij weet waar wij zijn. En hij weet hoe om tot bij ons te geraken. Wat wij nodig hebben. Oké, laat ons bidden. Vader, dank u wel voor uw woord. Uw woord, Heer, brengt scheiding. Dit wat niet van u is, dit wat wel van u is, uw woord bemoedigt ons. Uw woord bevrijdt ons. Uw woord verandert ons toekomst. En uw woord brengt ook heelmaken en genezen en vrede. En zo zal het ook vandaag zijn in Jezus' naam. Amen. Oké, het thema van mijn boodschap vandaag is God geeft om ons. God geeft om ons. En waarom is het belangrijk om dat te weten? Ik denk niet dat wij zo geneigd zullen zijn om naar iemand toe te gaan voor hulp of voor raad, als we overtuigd zijn dat hij niet van ons houdt. En als hij niet het beste wil voor ons. In dat geval gaan wij afstand nemen. Zeg, liever niet. En zo dikwijls gaan mensen ook zo om met God. Zij durven hem niet toe te laten in hun levens, omdat zij twijfelen. Of hij wel het beste voor hen voor heeft. Of hij wel om hen geeft. Of hij wel een goed plan heeft voor hun levens. Het is zo belangrijk dat wij, iedereen van ons, voor ons elke zaak zullen uitmaken. Dat God echt om ons geeft. Weet u, toen de Heer met mij begon te spreken over deze boodschap, die was hier tegen het einde van die week. Ik was aan het bidden en de Heer, waarover moet ik spreken? En herhaaldelijk bracht de Heer mij terug naar deze woorden. God geeft om ons. En toen ik het persoonlijk begon te maken, Heer, u geeft om mij. Weet u, toen veranderde er iets in mijn hart. Het was gewoon alsof het kanaal gaat terug open. Omdat u om mij geeft. Verzorgt u mij. Bent hier voor mij. Spreekt u tot mij. Helpt u mij. Neem u mij bij de hand. Vraag is, kunnen wij weten dat God om ons geeft? Ja. Hoe weten wij dat? Door zijn woorden, maar ook zijn daden. In Engels zegt hij, talk is cheap. Woorden zijn goedkoop. Maar God bewijst ook herhaaldelijk dat hij om ons geeft. En als wij gaan terugzien naar ons verleden, door al die jaren heen, zelfs nog voordat wij hem kenden, was God daar geweest. Zelfs al wilden wij hem niet, was hij er. Dat wij vandaag nog in leven zijn, dat is dankzij hem. Dat ik vandaag nog in leven ben. Dat ik ouder werd dan 18 jaar. Dat is dankzij zijn genade. Of 12 jaar, of 13 jaar. Ik was goddeloos, ik was erg. Maar door Gods genade ben ik er vandaag nog. Hij had een plan voor mijn leven. Zelfs als wij in God geloven en hem vertrouwen, brengt het leven ons onaangename verrassingen
met zich mee. Amen. Hè? Wij geloven in God, wij vertrouwen in hem, en soms dan krijg je zo'n dwarsklap, hè? Zo'n seiwind. Die achtergrond, die afgrond wil induwen. Beproevingen, verdriet en lijden zorgen ervoor dat we erin kunnen twijfelen of God wel om ons geeft en van ons houdt. Wie van ons heeft het nog niet meer gemaakt? En dan komt niet altijd uit onszelf, hè? We maken dingen meer en dan komen die influisteringen. Ja, zie je. Jij vertrouwt God en je dient God en je geeft en je bidt en je leest je Bijbel en kijk. Is dit hoeveel God om je geeft? Dat verandert niets aan Gods liefde voor ons. Ik weet, koning David was de grootste koning die Israël ooit had. Maar hij werd als koning gezalfd. En ik me goed herinner, voor die volgende 15 jaar moest David wachten, moest hij soms vluchten, was hij als een uitskort behandeld, moest hij zelfs bij die vijand gaan schuilen, bij die Filistijnen. Die vijand was van Israël, werd hij vals beschuldigd, gebeurde van alles. En toch zei David, ik zal Gods gezalfde niet aanraken. David had principes, hij had waarden en dat begrensde zijn optreden. En hoe ver zijn gedachten zou gaan en zijn plannen. Zei, ik zal het niet doen. Zelfs al doen ze wel wat ook al aan mij, ik zal het niet doen. En op een dag was God er. God veranderde alles. Was God ook daar toen hij moest vluchten? Ja. Gods plan was niet veranderd. Hij was nog steeds Gods gezalfde. Hij was nog steeds een Gods plan, die volgende koning van Israël geweest. Al waren de omstandigheden negatief, al moest hij lijden, zelfs al moest hij vluchten. En wij zien het ook in het leven van Jozef. In de geschiedenis van Jozef, God gaf hem dromen over zijn toekomst en hij zou heersen en zijn familie zou voor hem moeten buigen. En dan werd Jozef door zijn broers verkocht aan slavenhandelaars. En zij namen hem mee naar een vreemd land, waarschijnlijk een vreemd taal ook, die hij niet kende. Kwam daar een vriend in zijn huis en daar was hij een huisslaaf, hij moest in het huis werken. En toch gaf hij zijn principes niet vrij. Toen er verleidingen komen, zei dat doe ik niet. Dat is niet wie dat ik ben. Als God zijn belofte aan mij gaan waarmaken, wil ik deze zaak niet in mijn verleden hebben. En die dag kwam. Toen God, Jozef, zijn omstandigheden veranderde en hij werd onderkoning van Egypte. Wij hebben soms bergtop ervaringen. Dat is leuk, hè? Bovenop die berg, alles gaat goed, dat is feest, alles gaat bijna vanzelf, stromen van zegenen, wij zijn gezond, iedereen is vriendelijk, zelfs die hond blaft niet tegen ons, dus alles is gewoon picobello. En dan is het zo gemakkelijk om God te gaan vertrouwen. Hè? Zeg, Heer, wat bent u goed? En wij komen in samenkomst en wij kunnen hem loven en prijzen. Wat is God toch goed voor ons? En wij kunnen getuigen. En dat is zo heerlijk, hè? Ik hou ervan. Jullie? Ik hou ervan.
bergtop ervarings. So gemakkelijk om dan te geloven dat God om my geeft. Maar soms ook dagen waarop angst, twyfel en onzekerheid ons vertrouwen in Gods liefde bedreig. De vallei ervaringen, de dalen. Wanneer dingen gebeuren die wij niet begrijpen, wanneer alles tegen zit, wanneer er schade komt, pijn, verraad, twijfel, noem maar op. Om dan nog te gaan geloven dat God om ons geeft, is een geloofstap. En zo denken aan Habakuk, zij al hebben niets meer, geen vee nie stal. Als het alles tegen, sê, nogtans sal ek God loven. Weet jy, soms moeten wij God gaan loven, zelfs al hebben wij in onze ogen geen reden om dat te doen. God, ik weet dat u er bent. Ik weet dat uw woord dat zegt. Maar ik ervaar nu echt dat u heel ver van mij bent. U hebt het nog niet meer gemaakt. Abraham had het ook meegemaakt. God zelf kwam bij Abraham op bezoek en sloot een verbond met hem. En wat een bergtop ervaring, die machtige, die aan mij toe komt en hij babbelt daar met mij en hij geeft mij al die mooie beloften en hij zegen mij en hij schrijft zelfs een verbond. En je weet, een verbond is een onbreekbare overeenkomst. Wat die God zelf sloot met Abraham. En dan 25 jaar van die tegenovergestelde. Gaat niet goed. Beloften worden niet bewaard. Teleurstellingen. Noem maar op. Zijn eigen familie die hem niet goed behandelde. Denk aan Lot, die met die beste deel ging lopen. Hè? Maar er kwam een dag. Toen God alles veranderde. En Isaac werd geboren. En Abraham had het soms moeilijk. Soms nam hij verkeerde besluiten ook. Daaruit is Ismaël geboren. Hè? Kan zeggen, ja, Sarah heeft hem daartoe aangezet, maar het was niet alsof hij te veel tegenstribbelde. Denk aan die discipelen van Jezus. Zoveel bergtop ervaringen. Samen met Jezus zagen die doden opgewekt worden, zieken werden genezen, demonen moesten wegvluchten, storm werd stilgemaakt. Kwamen die bezetenen van Gadara. Ze zagen hoe een mens op één moment veranderd werd van een duivelbezeten naar een evangelist. En die demonen gingen smeerten Jezus om die varkens te mogen gaan. En die discipelen hadden een bergtop ervaren. Zo wonderlijk. En dan werd Jezus gekruisigd. En heel een wereld stort in duien. Wat van al die beloften. Wij dachten dat Jezus het koninkrijk van Israël zou herstellen. Wat is hier gaande? Dat vallei ervaren. Weet, in die Bijbel staat er zekere teksten die wij kunnen gebruiken om ons te bemoedigen. Ik ga maar enkele noemen. Exodus 2 vers 25. Toen waren die Israëlieten nog in Egypte geweest.
En daar sê ek, God sag wat met die Israelieten gebeurde en wilde hen redden. Dat was in Gods hart. Hy sag wat gebeurde. Hy sag die slavernij, hoe dat in kindere gedood werden, hoe hard sy moest werken voor die Egyptenaren. Hy sag dit. En dat raakte hem. Eksodus 3 vers 7. Pardon. Die Heer sê, ek heb heel goed gesien. God sê heel goed. Voor hem is geen mistigheid, hè? Geen mist. Hy sê helder, asof dit altyd sonskyn is. Hy sê elk detail in ons lewe. Alles wat my meemaak. Hy sê dit heel goed. Hoe vreeslik my volk lyd in Egypte. God self is hier aan die woord. Ek heb gehoord hoe sy tot my uitskreeuw oor in slawe. God sag. God hoorde. Ek ken hun pyn en verdriet. God sag. God hoorde en hy kende in omstandighede. God sien my. Hy sien alles. God hoor my. Al dat gebeur, dat uitroepe na God. Heer, help my. Heer, ek kom na U. Help my. Bemoedig my weer. Geef my opnieuw weer kracht. Heer, ek heb een doorbraak nodig. Heer, ek heb gezondheid nodig. Heer, ek heb dit of dat nodig. Ek ken in pyn en verdriet. God kent my. God kent u. U bent bekend by God. U het een vriend in hoge plaats. Broeder Johan, die 12 goeie vriend van my, hy is verteld hoe dat hy soms dinge meemaakte, moeite, en dat hy gewoon sê, Heer, U weet. U weet. My vader weet. Maria was erbij. My vader weet. Hy het gesien. Hy het gehoord. Hy weet. Hy kent. En dat brengt soveel rust en soveel vrede. Want dit is Gods aanbod. Romeine 5 vers 8. Maar Christus heeft zijn leven voor ons gegeven, toen we nog slechte mensen waren. In mijn geval was het slecht met een hoofdletter S. En zo lang geleden was er een reunie van onze school, die klas waar ek in zat. En ek werd ook uitgenodigd, maar ek kon niet gaan, ek was hier. En sy begon een WhatsApp groep waar die overgeblewe leden van die klas met elkaar konden communiceren. En iedereen moest vertellen wat die nu doet. En ek moest vertellen dat ek nu in die bediening, fulltime in die bediening sta. En iemand met wie ek goed bevriend was, die postte daar op die groep. Hy sê, ek begryp het niet. Dat die stoutste kinder op school, die worden die predikanten. Ek begryp het ook niet. Dat was nooit my begeerte geweest, maar God kende my. Hy hoorde my, hy sag my.
God het sy lewe vir ons gegee toen we nog slegte mense waren. Daarmee bewys God hoeveel hy van ons houdt. Moet God dit bewys en hy het dit reeds bewys. Nog voordat wij kenden. Toen wij ver weg van God waren. Toen bewees hy dat hy van ons houdt. Door Jezus te geven. Om onze plaats te sterven. In Hebreeën 7 vers 25. Daarom kan hy ook alle mensen redden die door hem naar God toe komen. Want hy leert voor altijd om bij God voor hen op te komen. Niet alleen is Jezus voor ons gestorven, maar hij is ook opgevaren naar de hemel en hij komt voor ons op. Hij komt voor ons op. Hij pleit voor ons bij die Vader. Hij komt tussen voor ons bij die Vader. Wat een zegen om te weten, Heer Jezus, u zelf komt voor mij op. Hij is beter dan welke advocaat ook al. Want hij is de Vader, zijn geliefde zoon, zijn enige, zijn eerstgeboren. En daarna is naar wij gekomen. Hè? En hier, Petrus 5 vers 7, zegt hij, geef al uw zorgen en problemen over aan God, want hij houdt van u en zorgt voor u. Soms vergeten wij dat eerste gedeelte. Wij willen alleen maar horen, God zorgt voor mij. Laat hem maar komen hier. Maar er is een ander gedeelte daarbij, zegt God, houdt van ons. En ik heb dat tekst in de Amplified Bible, Study Bible, opgezocht, de Classic Edition. Pardon. En daar zegt hij, he cares for you affectionately. Hij verzorgt je liefdevol. Hij geeft om ons liefdevol. En cares about you watchful. Liefdevol, maar ook waakzaam. Hij waakt over ons. Zijn liefde is daar om ons te verzorgen, om ons te geven, maar hij waakt ook over ons. Hij is bewust. Mijn broer en mijn zus, hij hoort en hij ziet en hij kent u en mij. Niets gebeurt met ons wat hij niet weet. Er waren geen kennis van. Er zijn zoveel voorbeelden. Ik moest denken aan Elia. Was een profeet in het Oude Testament. En op een bepaald moment, hij had geen gemakkelijk job. Moest hij die koning confronteren. Dat was Agab in die tijd. Agab was getrouwd met Isabel. Zij was geen Jood. Zij was iemand van een buurvolk daar. En zij was... zij was Isabel. Zij was Isabel. Zij was in Engels een Jezebel. Zij was erg. Aan haar volk werd de Baal aanbeden. En toen zij koningin werd, toen bracht zij die Baal aanbidding meer naar Israël. En Agab ging met haar meedoen. En die volk moest er meedoen en zij stelde priesters aan. 450 priesters. Die volk daarin moest leiden om Baal te aanbidden. En schijnbaar wat deel van die aanbidding om hun kinderen te offeren. Want Baal was een vruchtbaarheidsgod. Om Baal goedgezind te stemmen, moesten zijn baby's en jonge kinderen offeren. Zij was erg.
En op 'n bepaald moment stuur God Elia naar Agab en sê, Agab, nie gryp ek in. Goed, dat vir 3 jaar nie regen. En so was dit ook. En natuurlijk, Elia moes vlugte. En God stuurde hem naar een stroom, waar hy water had om te drinken, en God stuurde raven, 's morgens en 's avonds, met brood. Hy het brood en water. En dat duurde voor een tijd, maar omdat het droogte was, begon die water op te drogen in dat beek. En toen stuurde God hem naar een weduwee, in Zarfat. En God zei, ik heb een weduwee opdracht gegeven om jou te verzorgen. Je weet, God spreekt dingen uit alsof dit reeds is. Alsof ze er reeds zijn. Zo gebeurt de schepping ook, hè. God sprak woorden en die schepping was er. Die moment wanneer God het uitspreekt, is het voor hem al geweest. En toen Elia bij Zarfat kwam er op dat moment een vrouw naar buiten, bezig om hout te sprokkelen. En hij sprak die vrouw aan en zei, kan je mij een beetje water brengen? En zij deed dat. En terwijl je dat doet, klinkt het, ja, zo'n beetje vrijpostig, hè? Terwijl je daarmee bezig bent, breng maar een beetje eten ook. Ik heb honger. En die vrouw zei tegen hem, ik heb niets in huis. Nog een handvol meel, een beetje olie. En ik ben hout aan het sprokkelen om voor mij en mijn zoon, maar één kind, eten klaar te maken. Als het op is, we maken ons gereed om te sterven. We hebben niets meer. En dat is die vrouw waar God Elia naartoe stuurde en zei, die vrouw kan je verzorgen. Ze heb een opdracht gegeven. Alleen zij wist van niets. Maar God had opdracht gegeven. God had het vooraf geregeld. God wist het. Hij kende Elia. Hij weet wat Elia nodig had. Zoals de Johan zei, God weet het. Mijn vader weet het. Hij had reeds opdracht gegeven. En toen zei Elia tegen die vrouw, ga maak voor mij eten. Die meel zal niet opraken. En die olie ook niet. Totdat het weer gaat regenen. En zo was het ook. God had opdracht gegeven. Maar zij wist het niet. En op een bepaald moment bracht God alles bij elkaar. En dan God heeft er eens opdracht gegeven. Voor ons zegenen. Voor ons heel maken. Voor ons gezondheid. Voor herstel. En wij ontvangen het door het geloof. En het zal realiseren. Amen. We lezen ook in het Nieuwe Testament van Jezus, die op een bepaald moment was hij op weg met zijn discipelen naar een stad genaamd Nain, of Nain. Hoe spreken jullie dat uit? Nain. Nain. Nain, ja, nog. Voorstel. Maar toen hij bij die stad, of toen zij bij de stad arriveerden, op dat moment kwam er een, we gaan het lezen, Lucas 7 vers 12 tot 15. Toen hij bij de stadspoort kwam, zag hij een begrafenisstoet. Een weduwe ging juist haar enige zoon begraven. Als je dat in de studiebijbel gaan lezen, Amplified, dan spreekt hij niet van een jong zoon, hij spreekt van een man. Deze zoon van die weduwe was een volwassen man geweest. Hij was die enigste hoop voor die weduwe, voor verzorgen. Om geld aan te brengen. Er waren veel mensen uit de stad bij haar.
En toen Jezus haar zag, had hy veel medelee met haar. Hy kende haar, hy zag haar. Daarom sê hy tegen haar, huil maar niet. Hy kwam dichterbij, raakte draagbaar aan. De drager stond en stil en zei, jongen, ik zeg je, sta op. En de dode jongen kwam overeind en begon te spreken. En Jezus gaf hem aan zijn moeder terug. Jezus gaf hem haar. Medelijden met haar. En dan volgde haar daden. Ik weet, Jezus houdt van mij. Al houdt niet iedereen van mij. Jezus houdt van mij. Hij denkt dat ik die mooiste en die liefste ben. Hij heeft mij zo lief dat hij stierf voor mij. Hij gaf zijn beste voor mij. Hij weet, hij kent mij, hij ziet mij, hij hoort mij. Dus denken aan de man bij de bad van Bethesda. Ziek voor 38 jaar en hij lag daar en schijnbaar gebeurde daar wonder op een bepaald moment. Dan kwam er beweging in het water en die eerste zieke die erbij kon zijn om in die water in te gaan, die werd genezen. En die man, jaar na jaar, lukte het hem niet. Ik kan me voorstellen dat er zeker een massa mensen waren. En Jezus kende deze man. Hij wist dat hij al zo lang ziek was. Ik denk dat Jezus er dikwijls passeerde. Bij die bad om ergens naartoe te gaan. En dan vroeg Jezus hem, wil jij gezond worden? Wat voor een vraag is dat? Je kan er verschillende interpretaties aan geven, maar weet u, ik denk dat die man had het opgegeven. Hij zei ook tegen Jezus, er is niemand om mij te helpen. Ik heb niemand. En als ik toch probeer om daar te geraken, dan is er iemand anders voor me. En dan zegt Jezus tegen hem, sta op. Hij maakt hem gezond. Mijn broer en mijn zus, misschien bent u iemand van ons vandaag in zo'n positie waar je denkt, niemand weet. Niemand geeft om mij. Het is te laat voor mij. Het zal nooit lukken. Maar Jezus zit jou. Hij kent jou. Hij hoort jou. En ik geloof dat hij ook vandaag bij jou stilstaat. En zijn hand op jou legt. En geef wat jij nodig hebt. Dezelfde Elia. Aan het einde van die droogte tijdperk zei de Heer tegen hem, oké, nu moet je jezelf aan Agab gaan vertonen. En hij deed dat en hij zei tegen Agab, dit is tijd dat Israël gaan kiezen. Komt en verkiezen. Jullie gaan besluiten wie jullie gaan dienen. En bij de berg Horeb organiseerde hij een grote offerfeest. 450 profeten van Baal waren er uitgenodigd. En nog 400 profeten die afgod Assyria aanbaden. En je weet wat daar gebeurde. 4 moest uit de hemel komen om de offer te verteren. En dat lukte niet bij die profeten van Baal. Zij waren vreselijk bezig, pijnigden zichzelf, dit bloed vloeide. Zij waren van 's morgens tot 's avonds aan het jammeren en huilen en noem maar op.
en Baal antwoordde niet. En dan kwam Elia, maakte sy offer gereed en kwam vuur uit die hemel, verteerde dat offer en toen zei die volk, die Heer is koning, die Heer is God, wij zullen hem dienen. Het is gemakkelijk, hè? Als je dat ziet, ja, dan is jouw keuze gemaakt. En toen gaf Elia opdracht dat die valse profeten die moesten gedood worden. Wat toen ook gebeurde. Isabel hoorde daarvan en zij stuurde bericht naar Elia. Morgen, zelfde tijd, zal je ook dood zijn. En je kopje kleiner maken. Elia, deze grote profeet, door wie die wonderen gebeurde, moest vluchten. En op een bepaald moment vluchtte daar de woestijn in, kwam bij een bremstruik daar liggen en had een begeerte om te sterven. Een diepe depressie. Voor mij hoeft het niet meer. Kijk wat ik doe alles doen voor God, kijk wat is nu met mij gebeurd. En dan stuurde God een engel om hem te bedienen, om hem eten te geven, om hem een nieuwe opdracht te geven. En die Heer neem hem vandaar en hij veranderde zijn bediening. En hij had een nieuw doel in zijn leven. En God zegende hem. Waar was God? In die vallei ervan. God was daar. God zag hem daar liggen. God stuurde engelen om hem te bedienen. En dikwijls stuurt God ook engelen naar ons toe. Alleen wij herkennen en niet altijd. Hè? Ze komen een menselijke gedaante. Om voor ons tot zegen te zijn. We lezen dit ook in het boek Handelingen over Paulus. Nou, Paulus was enorm gezegend geweest, gezalfd geweest. En op een bepaald moment ging hij naar Jeruzalem, werd gevangen genomen en voor een jaar of 2 zonder verhoor vastgehouden. En dan hij beriep zich op de keizer en dan werd hij naar Rome gestuurd en op weg naar Rome vond er een schipbreuk plaats. Op het eiland Malta. Die nacht, voordat het gebeurde, stuurde God een engel naar Paulus. En hij bemoedigde Paulus, zei Paulus, die schip zal vergaan, maar jullie zullen allen gered worden. Jij en iedereen op deze boot. Omdat jij hier bent, gaan zij dit ook overleven. Dat is gunst, hè. En hij deelde dat met die bemanning en zo was dit ook. Toen ik aan het voorbereiden was, ging er zo'n beetje licht bij mij op. Want weet je wat gebeurde daarna? Paulus kwam daar op het eiland, werd door een slang gebeten, van schipbreuk naar slangbeet. Ik denk, ik zou mezelf afvragen, wat heb ik verkeerd gedaan? Maar hij schudde die slang af van die vuur en niets gebeurde met hem. En die plaatselijke bevolking die het zagen, daar moet een God zijn. Zij wilden hem daar en dan aanbidden, hij moest ze tegenhouden. Maar toen kwam het uit dat de hoofdman op die eiland
Zeg maar die gouverneur was siek geweest. En Paulus bad voor die en die man werd gesond. En toe de rest van die bevolking dat zag en bracht in sy massa sieke mense. Paulus bediende en vond genesing plaats. Gaf God alleen om Paulus? Ja? Hy zag ook die mense op die eiland. God zag het. God hoorde. God kende. Hy wist wie daar nodig was. En al begryp Paulus dit nie van die skipbreek en die dinge, weet jy, soms gebeur er dinge, om ons op 'n plaas te brengen, waar wij ook kunnen dienen en bedienen en voor mensen iets betekenen. Broer, my sis, ek wil afsluiten. Ek weet dat is een stap van geloof, maar wil jy niet tegen jezelf zeggen, God geeft om mij. God geeft om mij. En wanneer u stille tijd gaan houden, je gaat bidden of je gaat Bijbel lezen, zeg het weer tegen jezelf. God geeft om mij. Weet je, dan gaat je anders Bijbel lezen. En je gaat anders bidden. Want dan zal je weten, hier in die geest, als God om mij geeft, dan hoort hij mij ook. Hij kent mij ook. Hij ziet mij ook op dat moment. Dan bidden wij anders. Dan bidden wij met een weten, vaste weten. God hoort mij. God ziet mij op dat moment. Hij verhoort mij. Ik ben niet onbekend voor hem. Amen. Onze Vader, dank u wel. Voor het woord, voor het bemoedigen. Dank u wel wat u om ons geeft. Ik bid, Vader, voor heel ons gemeente. Dat het een vaste zekerheid zal zijn in onze geest, Heer. Dat u echt om ons geeft. U kent ons, u hoort ons, u ziet ons, u verhoort ons. Dank u daarvoor, Jezus. Amen. Amen. De Heer zegent u.